Hallo iedereen, welkom weer bij een nieuwe vlog. Het is vandaag maandag. Het lijkt heel erg lekker zonnig buiten, maar ik zie echt een mega grijze wolk gaan op de achtergrond. Het voelt wel een beetje als een soort van Grey Monday, maar ik heb niet de grey of blue vibes. Yeah. Wat ook super gaaf is en wat mij extra energie geeft, is het feit dat we er een extra vlogcamera bij hebben. Degene waar we nu al mee vloggen, dat is de Canon G7X. Dat is de eerste variant. Die hebben we, durf even niet te zeggen hoeveel jaar op dit moment, maar die hebben we echt al heel erg lang. Heel veel plezier nog steeds van. Maar we hebben maar één camera en we zijn met twee personen. Waardoor je dus in onze afgelopen vlogs vaak een beetje zag dat in één keer één iemand met de iPhone aan het vloggen was. Want we hebben trouwens nog een andere camera waar we in het verleden wel eens mee hebben gevlogd. Maar daar kregen we altijd commentaar van jullie dat je zo'n klikkend geluid hoorde. En dat was zeg maar het hengsel dat eraan hing. En die was ook niet zo heel erg goed met licht en dergelijke. Kortom, we wilden al heel een lange tijd een extra vlogcamera erbij. Zodat we gewoon altijd goede kwaliteit kunnen leveren voor deze vlogs. Dus we hebben een nieuwe! Dit is dezelfde eigenlijk, maar dit is een opvolger, de Mark II. Want degene waar ik nu mee vlog, die is niet eens meer te koop. Kijk deze beauty dan. Hij is bijna helemaal hetzelfde. Volgens mij is hij bijna even groot. Het enige is dat dit ietsje anders is. Maar verder is hij nog steeds lekker compact. Uitklapbaar schermpje natuurlijk aan de achterkant. Super belangrijk. Dus ja, hier ben ik onwijs blij mee. Je zou je misschien trouwens wel afvragen van waar is Star? Maar ik ben bij haar thuis en zij was lekker een pompoensoepje aan het opwarmen. Volgens mij had ze dat in de vorige vlog gezegd dat ze die had gemaakt. Dus ik kon mij net vertellen dat we voor lunch vandaag pompoensoep hebben. Yo! Lekker! Zo, de damp komt er gewoon nog vanaf. En het ruikt echt onwijs goddelijk. Moet je kijken met die pompoentjes hier op de achtergrond. Kaarsje aan. Gezellig! Nou, misschien kan je het je nog goed herinneren, maar 2 weken geleden liet Larissa in een vlog zien dat zij haar zomerse kleurtje behoudt met Bondi Sands. Een self-tanning foam gebruikt ze daarvoor. En ik ben er zelf ook heel erg over te spreken. Maar in deze video ga ik jullie laten zien hoe je de self-tan eraser kunt gebruiken. Je vraagt je misschien af waarom zou je dat kleurtje er weer af willen halen? Nou ja, dat is omdat als je weer opnieuw de self-tan wil aanbrengen, want het vervaagt natuurlijk op den duur, dan wil je wel gewoon met een schoon canvas beginnen en dat het gewoon helemaal zo egaal mogelijk weer erop gaat. Dus daarom heb ik hier de self-tan eraser om het kleurtje ermee af te halen en deze bevat geen schadelijke stoffen. Deze heeft ook geen hele harde scrub. Het is gewoon ja, een soort van hydraterende lotion die ik een paar minuten moet laten intrekken en dan vervolgens was ik het kleurtje er weer af. Nou, ik heb net mijn linkerarm alvast afgespoeld. Dus de self-tan eraser die is af. Trouwens, mijn arm is echt super zacht. En ik wilde alvast even het verschil laten zien. En ik kan dus zien dat hier het kleurtje van mijn arm af is. En hier zit het nog op. Zoals je zag is mijn oude kleurtje er dus af. Dus nu ga ik weer een nieuwe aanbrengen. En ik gebruik daarvoor de self-tanning foam in de kleur dark. En daar gebruik ik ook deze application mitt voor. Zodat het heel erg mooi en egaal aangebracht kan worden. Mocht je nog afvragen. Je kan Bondi Sands bij de Ethos kopen. En de self-tanning foam, maar ook de self-tan eraser. Die kosten €19,95. En dan heb ik hier ook nog de application mitt. En deze kost €5,99. Nou, Larissa en ik die hoorden net een heel hard geluid. En we wisten niet zo goed wat het nou was en of het bij de buren was. Maar ik heb dus net ontdekt dat het uit mijn eigen huis kwam. En het is zo bizar, maar ik ga het je laten zien. En ik loop nu voorzichtig op mijn slippers, want zoals je misschien wel ziet, is er iets kapot gegaan. En dat is namelijk mijn raam. Ik heb er nu heel eventjes wat plastic voor gehangen, omdat het net regende. Maar hier zit geen ruit meer in. Ik kan hier gewoon doorheen met mijn hand. Zoals je ziet, mijn hele ruit ligt er gewoon ineens random uit. Allemaal glas. Dit is allemaal, en heel veel zooi natuurlijk, maar ook allemaal glas. Glas overal. Hier ligt ook alleen maar glas. Het is echt in 1000 brokjes gevallen. En heel eerlijk gezegd heb ik geen idee wat er aan de hand is. Mijn raam zat dicht. Ik ben blij dat ik er niet zat. Want anders had ik alles over me heen gekregen. Maar hij is gewoon ineens kapot gesprongen. En het is ook niet dat de verwarming aanstond. En dat de druk en dat met de kou buiten dat het allemaal te veel werd. Het is gewoon, ik kan echt geen enkele reden bedenken. Er zat ook geen ster in het glas. Het was net helemaal gebarsten. Er zat geen deuk in. Niemand heeft iets erin gegooid. Het is gewoon uit elkaar geknald. Dus ja, ik mag nu straks die zooi op gaan ruimen. En dan moet ik even mijn huurbaars gaan informeren van, yo, wat is dit? Beste reizigers, de springen naar Woerden, Gouda, Soeterweer en de Haagse Straat.
Goedemorgen iedereen, het is vandaag dinsdagochtend. Het is 6:50 in de ochtend. Voor mijn doen is dat echt extreem vroeg. En ik sta zoals je kan zien alweer op het treinstation. Ik ben nu op de trein aan het wachten die naar Amersfoort gaat. Die vertrekt over ongeveer een kwartiertje. Met die trein ga ik overstappen weer op een andere trein en dan ga ik gezellig naar Berlijn. Everything seems out of place. This morning is an ordinary phase. So we both just let it go. You say hi and I just say hello. Ik zou zeggen minstens 10 uur, dat is niet overdreven. Ik heb er 10 uur over gedaan om in Berlijn aan te komen. We hadden heel veel pech met de trein. Ik heb uiteindelijk 4 of 5 treinen hebben we gehad. Sommige die hadden vertraging, sommige die waren kapot. Maar ik ben nu net aangekomen in de hotelkamer. Ik heb het nog helemaal niet echt gezien. Dus ik dacht, ik ga het gewoon gelijk met jullie doen. Het is echt onwijs groot. Moet je kijken. Het ziet er zo mooi uit. Ik heb nog niet eens de lampen aan zelfs. We hebben hier een bad. Wat is hier dan? Oh wow, dit is gewoon een hele kledingkast. En dit is de rest van de kamer. Het ziet er echt heel erg mooi uit. Dit is het uitzicht. Nou, ik weet zeker dat ik hier heerlijk ga slapen vanavond. Dus nu even tijd om mezelf op te frissen. Ik doe even een andere trui aan. Even kijken hoe mijn make-up er nog op zit. En dan ga ik straks even afspreken om naar buiten te gaan. En dan hebben we later vanavond ook nog een diner. Niet zo heel veel Berlijn vanavond nog. Maar morgen is er weer een nieuwe dag. Goedemorgen iedereen, het is vandaag de volgende dag. Het is nog een klein beetje schemerig buiten, want het is redelijk vroeg. Ik zou zeggen dat het nu 8 uur 's ochtends is. Dus ik ben inmiddels al helemaal aangekleed, opgemaakt, ingepakt zelfs ook nog. En ik ga zo meteen de hotelkamer uitlopen om lekker beneden een ontbijtje te doen met de rest van de groep. En ik dacht, voordat ik dat ga doen, ga ik jullie ook even mijn outfit van vandaag laten zien. Dus dit is mijn look voor vandaag. Ik draag een oversized grijs, donkergrijze trui. Maar daaronder heb ik ook nog een ander heel dun truitje zitten. Zie je hier. En daaronder heb ik nog een topje zitten. Dus nu op dit moment zweet ik me echt kapot. Dus misschien moet ik deze eventjes uitdoen als ik straks ga ontbijten. Verder skinny jeans. Want dat is altijd wel lekker warm. Ik heb een beetje mijn sokken hoog opgetrokken. Mijn Vans platform Baker Boy pad die ik ga opdoen. Vind ik leuk staan. Maar het houdt je hoofd ook echt lekker warm. Dus dat is chill. En verder ga ik gewoon weer voor die jas die ik gisteren ook droeg. Dat is deze van Monkey. Ik ben hier trouwens echt heel erg blij mee. Sowieso staat hij gewoon heel erg leuk. Maar houdt je ook echt best wel goed warm. Dus ja, dit is echt een topper. En ik heb ook nog een sjaal. Ik weet nog niet 100% zeker of ik die ga omdoen. En verder heb ik mijn fluffy fanny pack. Ik ben hier ook heel erg blij mee. Want die kan super veel spullen in. En hij is lekker warm en zacht. En oeh, ik had eigenlijk ook handschoenen. Ik weet niet zo goed meer waar ik die heb gelaten. Maar ik hoop dat die in mijn tas zitten, want die heb ik wel nodig. Doei hotelkamer! Zo, ook nog eventjes een update hier vanuit Nederland. Ik ben hier gewoon mijn gangetje aan het gaan. Maar wat ik wel nog even wilde delen is dat ik gisteren naar een concert ben geweest van Tom Misch. En ik weet niet of jullie hem kennen, maar hij maakt echt super mooie muziek. Ik heb hem voor het eerst ontdekt zelf op Melt vorig jaar. En een vriendje met wie ik daar was, Jennifer, die kende hem al een tijdje. We zijn van tevoren eventjes wat gaan eten bij het Hard Rock Café en daarna zijn we daarheen gegaan. Dus dat was echt super leuk. En dan laat ik vooral verder Larissa aan het woord, want zij is natuurlijk in mijn favoriete stad Berlijn. Echt super leuk. Zo, zoals je inmiddels kan zien sta ik buiten. Er komt echt net een... Ja, er komt net een metro boven langs. En ik ben helemaal lekker ingepakt, want het is aardig fris. Ik krijg zo meteen een guided Bauhaus tour, dus door het design district van Schöneberg. Ik ben heel erg benieuwd wat we te zien krijgen. En waarschijnlijk hele mooie, toffe architectuur, dus dat is wel heel erg nice. Zo, het is inmiddels alweer even later en we zijn een beetje aan het rondlopen. De tour is niet helemaal wat wij als groep in gedachten hadden, dus het matcht niet helemaal bij onze
interesses en verwachtingen. We zijn nu gewoon wel een beetje in de wijk aan het rondlopen. En het is wel heel erg fijn om gewoon een beetje rond te kijken. Want het is allemaal heel erg tof met al die mooie grote gebouwen. Zoals je misschien om me heen kan zien. Maar ik moet eerlijk toegeven dat ik echt bevroren ben. Ik ben heel erg toe aan een lekker warm koffietje. Warm chocolademelk met slagroom misschien wel. Zo, ik heb even een koffietje gehaald. Het is een haver cappuccino. Ik vond hem wel heel erg lekker. En we zijn nu ietsje verder gelopen. En achter mij heb je hele coole street art hierboven. Kijk, dit vind ik nou altijd heel erg tof om te zien in steden. En al die toffe tekeningen op gebouwen. Heel cool. Goedemorgen iedereen, het is de volgende dag. Ik heb vanmorgen een beetje een wat rustiger start-up gehad. Want ik moet zeggen dat ik me niet heel erg goed voel of zo. Zeg maar niet ziekig, maar gewoon heel erg moe. Dus ik had even aan Tijn gevraagd aan de telefoon of we gewoon vandaag vanuit huis konden werken. Dan kan ik gewoon net even iets rustiger aandoen. Ondertussen ook een beetje opruimen, mijn koffertje uitpakken en dergelijke. Dus dat was helemaal prima. Daar ben ik heel erg blij mee. Want ik heb toch dingetjes die ik op de computer moet doen. En ik wilde het trouwens ook nog even laten zien. Ik had gisteravond toen ik thuis kwam een pakketje in de brievenbus zitten. Ik heb namelijk een heel tof boek gekregen. En dat is deze van de Avocado Show. En dit is een restaurant in Amsterdam. Het is nu inmiddels trouwens wereldwijd een heel bekend restaurant geworden. Want het werd overal gefeatured en dergelijke. En het is wel heel erg tof. Ik ben zelf dus nog steeds niet bij het restaurant geweest. Want steeds komt het er niet van. Maar de eigenaar of een van de eigenaren, Ron, die ken ik nog van vroeger. Dus dat is echt super cool dat hij dit zo succesvol heeft gemaakt. En ze hebben dus nu ook een boek uitgebracht. En dat is deze. Nou, ten eerste, Rolls. Hallo, hoe tof met die avocado erop. Super mooi. Hij is echt best wel dik. En hij staat echt ramvol met allemaal avocado recepten. En hoe je ook bepaalde dingen maakt, wat ik dus heel erg leuk vind. Want zij staan dus bekend om hun super fotogenieke, Instagrammable gerechten. Die dus natuurlijk allemaal met avocado's gemaakt zijn. Ik bedoel, dit ziet er gewoon geweldig uit. Hier wil je gewoon naar kijken. En je durft gewoon bijna niet op te eten. Zo mooi ziet het eruit. Dus heel erg bedankt Avocado Show voor het opsturen van dit boek. Ik vind hem echt heel cool uitzien. En de inhoud, die ga ik ook zeker heel goed bekijken. Dit zijn echte kunstwerkjes. Hi allemaal. Het is vandaag vrijdag. En ik ben op dit moment aan het wachten op Larissa. Totdat zij hier is. Want we gaan straks een leuke video opnemen. En deze video, die kunnen jullie... Nou, die hebben jullie al kunnen zien op de woensdag. Nou, Larissa en ik zijn gisteravond wezen apenkooien. Dat vond ik echt super gezellig. Dat is echt serieus een van de leukste dingen om te doen qua sporten. De motivatie is een beetje weg de laatste tijd voor mij als het gaat om fitnessen en dergelijke. Maar apenkooien is gewoon zo lachen. Het is eigenlijk gewoon sport en spel zoals vroeger. Dus ja, daar kan ik echt super veel plezier uit halen. Zo, Larissa is hier. We hebben hier de producten die we nog gaan testen. En dit is dan bijvoorbeeld de foundation. En dan hebben we hier de concealers. En als laatste, dit zijn de highlighters. Larissa, kijk eens hier. Ik kan oprecht niks doen nu. We hebben net de video opgenomen van Lush. We hebben de hele tijd op onze knieën gezeten. We hebben denk ik in deze video 3 pauzes genomen. Half schreeuwend van de... van de oncomfortabelheid van je benen en probeer je net op te staan. Ja, het doet pijn, ze gaan slapen en dergelijke. Maar, Ik denk dat de meeste mensen op een stoel zitten en een video opnemen van een week van een uur of zo. Ja, ik kan me wel voorstellen, want het is niet te doen anders. Ja. Nou, waarschijnlijk de naam. Zo, we hebben even Tara's warme huiskamer verlaten voor even in de stad, want het is vandaag Black Friday. Dus dat betekent dat we misschien nog een paar dealtjes, waar ben je eigenlijk? Oh daar. Dat we misschien nog even wat kunnen vinden. Ik heb gisteravond ook nog wat dingen geshopt online. En nu gaan we toch nog even een paar dingetjes in de winkel bekijken, want dat is altijd ook wel leuk. Je bent daar volgens mij kwijt, jongens. Oh daar. Daar komt ze aan. Volgens mij wil ze een stuk kaas kopen. Oh, dat lijkt heel lekker. Ik weet niet wat het is, maar... lekker. Bij de Bershka was het echt ontzettend druk. Echt niet normaal.
zijn we uiteindelijk ook niet geslaagd. We zijn nu bij de kassa. We zitten nu hier te kijken. Zo gezellig. Ik heb die schatende mensjes. Deze maakt geluid. Lekker fluffy. Je matcht gewoon. Kijk dat snuitje. Waar zijn zijn ogen? Hallo. Hallo. Oh, zo zacht. Oh, deze is daar. Voel deze. Voel deze. Oh my god. Deze is nog beter. In mijn makeover, in mijn kamer makeover video had ik deze spiegel op de muur hangen. En we hebben hem ook hier vandaan bij It's a Present. En hij is nu nog te koop. Wat super leuk is. 20 euro is die en hij is echt heel erg cool. Je hebt hier ook nog een kleintje. Je hebt dus hier kleinere en de grote. Allebei is ook wel heel erg leuk om op de muur te hangen. Zo, we zitten nu bij Kim Meet en we hebben honger. Dus we hadden pho besteld. Het is een Vietnamese rijstnoedelsoep. Het is echt mega lekker. En dit is ook een heel leuk, heel klein tentje trouwens. Dus ik zat eventjes een beetje zo groot, zeg maar. Ik heb even het plafond gefilmd, zodat ik niet iedereen film. Dus eet smakelijk. Eet smakelijk. Zo, ik ben alweer eventjes thuis. Ik wilde jullie nog heel wat laten zien wat ik vandaag bij Sostrain & Grand ook had gekocht. Volgens mij ben ik dat vergeten te zeggen in de vlog, maar we waren daar ook nog naartoe geweest. En daar heb ik deze leuke kaart gescoord. Staat op Merry Christmas. Is gewoon een enkele kaart. Deze was echt maar 43 cent. En toen kwam ik ook dit tegen. €1,81 per stuk. Deze zijn in een holografische kleur. En deze kun je gewoon ergens ophangen. Maar ik dacht dat dit ook gewoon perfect gewoon in je kerstboom kon. Oh, zo mooi. Dat is toch leuk. Ik dacht dat het wel heel erg leuk om je kerstbal mee op te vullen. Omdat ze nogal groot zijn, denk ik ook dat je hem zo lekker vol kan maken. Want ik heb niet heel veel ballen. Ik ben benieuwd hoe dat echt in de boom gaat staan. Laat me trouwens even weten of jullie misschien al een boom op dit moment hebben staan. Zo ja, heb jij een neppe boom of een echte? Zo, dinner is served. Oftewel besteld en aangekomen. Een pokeball met garnaaltjes. En ik ga verder kijken Riverdale op Netflix. Dat is mijn gezellige avond. Dekentje, joggingsbroek aan. Ik vind hem helemaal top. Zo, we waren even net naar een garage gereden voor mijn vriend zijn auto. En dat is in Giessen, redelijk in de buurt van Den Bosch. Maar hij had het goede idee om dan toch nog even naar Den Bosch te rijden. Zodat we daar bossenbollen kunnen halen. Daar heb ik zoveel zin in. We hebben een lekkere bossenbollen. We gaan nu eerst even teruglopen naar de auto om deze erin te leggen. En gaan we eerst even wat anders ontbijten. Yes, ga door. Ik zoom even in op je gezicht. Oh ja. Yeah. Zo, het is alweer even later zoals je vast ook al ziet. Het is helemaal donker buiten. En we zijn alweer lekker thuis. Ik heb me omgekleed in een sweatshirt, joggingsbroek. Helemaal weekendproof. En hierachter ben ik begonnen aan de puzzel die ik laatst had gekocht. Ik dacht eigenlijk in eerste instantie dat ik de puzzel kon maken in de deksel. Dat leek me handig, zodat ik hem gewoon kan afsluiten wanneer ik er niet mee bezig ben. Maar ik merkte dat hij toch wat groter was. Dus ik heb hem even op papier gelegd. En ik heb bijna het hele rondje vol. Ik moet heel eerlijk zeggen dat ik al heel lang niet een puzzel heb gedaan. Dus ik weet niet zeker wat de beste manier is om een puzzel te maken. Maar zoals je kan zien heb ik nog heel veel om te doen. Maar goed, het is wel heel erg leuk om dit eens een keer te doen voor de verandering. Ondertussen zijn we ook een serie aan het kijken op Netflix. In ieder geval mijn vriend Silvertjes aan het bijkijken. Want hij was laatst in slaap gevallen. Dus ik heb al een deel gezien. En hij is nu even in de keuken
aan het koken. Want we gaan vanavond lekker macaroni mac and cheese eten. Ja, hij is beter in koken. Dus dat is hij nu even eigenlijk aan het doen. En ik help gewoon een klein beetje mee. Het ziet er niet heel smakelijk uit zo op beeld, maar het is wel heel erg lekker. Dus eet smakelijk. Sunday, Sunday, got to get down on Sunday. Zo, sorry, die ochtendstem was net iets te heftig. Wow. Gisteren was echt mega gezellig met Celesta. Ben een klein beetje brak misschien. Moet eerlijk toegeven dat ik al vanaf het poelen aan bier zat en aan de wijntjes. Maar voor de rest gaat alles best wel goed met mij vandaag. En dat zou je misschien niet denken na deze super ongemakkelijke en slecht gezongen intro van de zondag. Oh, er werd mij net gevraagd om eventjes de schoen te checken. Ik dacht, welke schoen? Heb volgens mij nog geen schoen gezet. Maar ik zie hem nu hier liggen. Ja! Dankjewel. Oh, het is alweer bijna 5 december, jongens. Super lekker. Ik ben inmiddels naar mijn ouders toe gegaan hier in Houten. En ik wist dat er een kans was dat ze niet thuis zouden zijn. Maar ik ben alsnog gewoon de sleutel vergeten mee te nemen. Dus dat is zeker niet slim geweest. Want nu sta ik buiten. Echt, zo typisch. Zo typisch gewoon. Hallo, met Tara. Ik durf het bijna niet te zeggen. Maar ik sta bij jullie op de veranda en ik ben de sleutel vergeten. Oh, we zijn nu. Ja, we komen nu pas richting. Hoe lang zijn we thuis? 20 minuutjes, dan zijn we thuis. Oh, oké. Okay. Nou, dan kan ik wel wachten. Okay, nou, dan trek je die weken maar even overheen. Phew, oké, dat scheelt. 20 minuten. Dat kan ik wel overleven. Hallo mom. Hallo. Oh, sorry, ineens camera. Hallo pap. Hallo. Mama en papa zijn lekker aan het koken en ik blijf hier eten. Wat ben je aan het maken eigenlijk? Het wordt stamppot boerenkool. Ja. Met worst en hakballen. Super lekker. Ik heb er echt heel veel zin in. Heb je er ook zin in pap? Boerenkool? Ja. Ja, denk ik een beetje schil net. Oh. Lekker Hollandse pot. Echt heel veel zin in. Beland. Mijn vriend wil graag een plant kopen voor op zijn kantoor. Daar hebben we volgens mij best wel wat keuze. En tegelijk vind ik het ook wel erg leuk om mee te gaan. Dan natuurlijk super leuk en kerstig is aangekleed overal. Dit is de plant geworden. En een zwarte pot erbij en een zwarte plantenstandaard. Dus, mission accomplished. Mijn vriend is op dit moment even boodschappen doen voor het avondeten. Dus daarmee is het eigenlijk al echt weer zondagavond. Ik zou jullie heel erg willen bedanken voor het kijken weer naar deze weekvlog. Geef hem vooral een duimpje omhoog als je hem gezellig vond. En laat even wat leuks achter in de comments. Vinden we altijd heel erg leuk om te lezen. En dan wens ik jullie verder nog een hele fijne dag toe. En dan zie ik je snel weer in de volgende video. Doei!